Cambuur mat het in Eindhoven dwaan zonder de blesseren Tim Bakens en Mohamed El Makrini. Leon Broekhoff en Frits Dantema binnen de vervangers en benamen Broekhoff liet hem goed zien. De German maar Dijkstra vormt hij het centrale verdedigingsduo en hier voorkomt hij dat Serhat Koç gevaarlijk worden kan. Beide ploegen spelen goed verzwarige voetbal, maar dan heel protte kansen liet het net in de eerste helft. Toch is Cambuur er een keer heel dichtbij. Melvin de Leeuw maar de vastzet en dan de kopbal van Juri Roze op de peel. Broekhoff 1 keer, Broekhoff 2 keer. En dan ook nog Oebeles Kokker, maar Brahim Zari houdt zijn goals kin. Hoe is het mogelijk dat deze bal er net in gaat? Al die kansen op regen. Eerst de kopbal van Roze. Niet mismaaien, maar komt op de peel. Broekhoff krijgt dan 2 keer de kans. Maar Brahim Zari laat alle keren in het paad en dus ook bij dit schot van Oebeles Kokker. Nou ja, dat is natuurlijk wel pech. Die bal die net zo goed valt die gewoon binnen en dan kom je gewoon 1-0 voor. En dan denk ik dat je die wedstrijd ook gewoon wint. Maar ja, moet ik volgende keer 20 centimeter naar binnen mikken. Toch is er dan nog niet onderhand, want in de tweede helft is Cambuur 4 de sterkste en komen er een protte kansen. Wout Drosten, de rechtsback, is op dreef. Luciana Benta speelt het Hemmen aan, die draait voet. Hemmen gaat voor zijn derde van het seizoen, maar weer laat Zari in het paad. Zij is Cambuur er wel dichtbij. Broekhoff op Hemmen, protte romte voor de counter. Opnieuw is er romte onder de rechterkant bij Wout Drosten. Hemmen kiest positie voor de goal, daar komt die bal. Hemmen, boetekant peel. En zo leidt Cambuur naai om de score hierpunt te breken. Ja, dan kun je voetballen totdat je in ons weegt, dan win je geen wedstrijd. En voetbal is een spel van het meeste doelpunten maken. En aan creëren van kansen heb je geen kloot aan. Je moet ze gewoon meedogenloos moet je ze afmaken en dan win je hier waarschijnlijk met 0-3, 0-4. En dan sta je met lege handen. Want als je ze zelfs net maatje, zul je altijd zien dat het tegenstander dat wel docht. De wijze waarop is knullig. Cambuur zit te skutterjen achterin. Net één die het resoluut ingrijpt en invaller Soufiane Dada maakt het in de verhouding 1-0. Het gaat vies te makkelijk achterin bij de Leouters en Dada profiteert er optimaal van. Cambuur mat dan komen en viert de druk op. Hoekskop van de Leeuw op de reg van Fries de Schilder en het is 1-1. Barto en Drosten juichen, maar het is echt de speler van Eindhoven die de bal ongelukkig in eigen goal werkt. De Schilder krijgt de bal op de reg. En dan gaan de Leouters op jacht naar meer. Maar in steeds daarvan krijgt het lid op de noos. Opnieuw slopverdedigen, Serhat Koç tussen 3-4 man terug en dan Boerdoekse hielendal vrijlid een oude Hollesjoen en hij passeert Telgenkamp voor de tweede keer. 2-1 voor Eindhoven. Zij houdt Cambuur de wedstrijd volslaan uit handen terug eigen flaters. Eindhoven wint maar 2-1 en dat hadden Leouters om haarzelfs te tankje. Ja, eigen schuld, dikke bult denk ik. We hadden deze wedstrijd in principe op slot moeten gooien in de tweede helft. Dat doen we niet. Valt hij aan de andere kant, maak je nog gelijk en dan wil je ook nog voor de winst gaan. Nu krijg je hem weer tegen. Ja, eigen schuld.